Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Hier vanuit de redactie van de Extra. En we beginnen met het bericht dat ook docenten naar het WK willen. De Extra schrijft er vandaag over, want het blijkt een probleem. Tenminste, een uitdaging. Zoals bekend, Curaçao heeft zich geplaatst voor het wereldkampioenschap voetballen. En die beginnen al in begin juni. En dat is ook de periode dat er nog steeds gewoon school is. En dat er ook examens en tentamens staan gepland. En dat zorgt voor een probleem, omdat veel docenten en leerlingen naar Amerika willen gaan. Er wordt nu over gekeken naar een oplossing. Een mogelijke oplossing zou het verkorten van het schooljaar kunnen zijn. En dan het nieuwe schooljaar vroeger in laten voeren. Dat is een mogelijkheid, maar dat zorgt voor veel administratieve problemen. Tegelijkertijd zou het kunnen zijn dat scholen zeggen, docenten en leerlingen mogen niet naar het WK en moeten gewoon op school blijven en de examens doen. Maar dat zal ook voor veel onrust zorgen. Dus er is een probleem met een mooie aanleiding, want de aanleiding is natuurlijk fantastisch. Dat heel veel mensen Curaçao willen toejuichen in Amerika tijdens de wedstrijden. Maar hoe dat precies georganiseerd moet worden, wat voor consequenties dat heeft voor het onderwijs, dat weten we nog niet. Maar de Extra meldt wel dat er over gediscussieerd wordt en dat er binnenkort hopelijk een duidelijke beslissing wordt genomen. Waarnemend gevolmachtigde minister benoemd. Dat gebeurde gisteren. Harold Bishop is beëdigd als gevolmachtigde minister van Curaçao in Den Haag. Hij heeft de eed afgelegd en hij is direct erop naar Den Haag vertrokken. Hij zegt vereerd te zijn om deze rol te vervullen en het land te dienen. En de regering had al rekening gehouden met mogelijke problemen rond de vorige gevolmachtigde minister, Carlsen Manuel. Vanwege langdurige screeningsprocedure wilde het kabinet iemand beschikbaar hebben die snel de positie kon innemen. Pisas, de minister-president, legde uit dat Carlsen Manuel, een jonge politicus, zich heeft omringd met een kring van eigen mensen. Dat heeft 2 keer tot problemen geleid en nu bij de 3e keer is hij een stapje terug gezet, heeft hij genomen. Er wordt onderzoek gedaan of er iets mis is gegaan. Pisas wil niet te veel op Carlsen Manuel spelen. Hij zegt het is een jonge politicus die wellicht fouten heeft gemaakt, maar die een goede intentie heeft gehad. Maar nu moet er orde komen bij het Curaçao-huis en dat gaat Harold Bishop doen, bekend van de vakbond natuurlijk. Volgens de regering is Banco di Caribe de nieuwe huisbankier. Dat heeft de regering van Curaçao bepaald. Vanochtend werd het in een persbericht bekendgemaakt. Banco di Caribe zal per 1 april van dit jaar fungeren als de nieuwe huisbankier van de regering van Curaçao. En een huisbankier is verantwoordelijk voor de uitvoering van de dagelijkse bancaire zaken van de regering, waaronder het centraal aanhouden van overheidsmiddelen, het verwerken van inkomen- en uitgaande betalingen en het efficiënt beheren van geldstromen van ministeries en overheidsinstanties. En dat is belangrijk werk en de komende 5 jaar zal Banco di Caribe dit doen. Het is een openbare aanbesteding geweest en er is nu Banco di Caribe geselecteerd als de nieuwe huisbankier van Curaçao. Palmboom op auto gevallen. Ja, het is echt een bizar ongeluk wat gisteren plaatsvond voor de kathedraal van Pietermaai. Er is een grote palmboom op een voertuig gevallen in de Zusters van Schijndelstraat. De politie kwam natuurlijk kijken. De palmboom is precies op de auto gevallen. Alleen maar materiële schade. Maar de vrouwelijke bestuurder was net aangekomen, had haar auto geparkeerd en op het moment dat ze uit het voertuig stapte, hoorde zij een harde klap achter zich. Toen zij zich omdraaide, zag ze dat de palmboom op haar voertuig was gevallen. De palmboom was heel groot en moest in stukken worden gezaagd om weggevoerd te kunnen worden. McWilliam vraagt naar beleid. Parlementariër Giselle McWilliam van de fractie MAN PIN heeft vragen gesteld omdat de minister van Justitie onlangs al heeft aangekondigd dat er een grote inzamelingsactie voor illegale wapens komt, maar dat de minister nog steeds geen antwoorden heeft gegeven op vragen die eerder zijn gesteld. Bijna een jaar geleden is er een brief met 30 vragen naar de minister gestuurd over het aanpakken van illegale wapens.
Onder meer over de import van wapens, wapenbezit en de samenwerking met andere landen om te voorkomen dat wapens Curaçao binnenkomen. Maar daar geeft de minister geen antwoord op. En McWilliams zegt opnieuw dat ze graag duidelijkheid wil. Aan de ene kant is de inzamelingsactie goed, maar er moet wel duidelijkheid worden gegeven. Hoge straffen voor groep overvallers. Het gerecht in de eerste aanleg heeft gisteren verschillende mensen veroordeeld. Onder meer Reugen L., 30 jaar. Hij is veroordeeld tot een gevangenisstraf van 5 jaar. Sandy P. kreeg 48 maanden gevangenisstraf. En ook kreeg iemand 48 maanden, waarvan 6 maanden voorwaardelijk en 48 maanden, waarvan 12 maanden voorwaardelijk. Ze zijn verantwoordelijk voor overval op verschillende toko's. Dat is gebeurd in 2025, in de tweede week van juli. Daarbij hebben ze winkels overvallen. Ze droegen steeds dezelfde kleding. Ze gingen steeds op dezelfde manier te werk. Maar ze hebben uiteindelijk heel veel geld, telefoonkaarten, drank en dergelijke gestolen. En daarvoor moeten ze nu de gevangenis in. Man opgepakt voor mishandeling. Dat gebeurde gisteren. Een beetje een opvallende zaak, want in een woning in Oost-Jongbloed kreeg de politie een oproep. En dan zagen ze bij aankomst een man met een snijwond ter hoogte van zijn hoofd. Hij moest eerst behandeld worden door ambulancemedewerkers. Daarna werd hij en een andere man in het huis opgepakt omdat ze beide verantwoordelijk worden geacht voor de mishandeling van elkaar. De politie heeft de zaak in onderzoek en de ene man heeft in ieder geval medisch behandeld. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Dan gaan we verder met nieuws. De kustwacht heeft een vrouw uit de Mondi gered. Dat gebeurde dinsdagavond. Kort na zonsondergang kreeg de politie een melding. Het was een vrouw in de Mondi bij Lagoon op Bandabao verdwaald geraakt. En ze kon haar weg niet meer terugvinden. Ze had net nog voldoende batterijcapaciteit op haar mobiele telefoon om haar situatie door te geven. De vrouw werd uiteindelijk met een helikopter gevonden en ze werd veilig uit de Mondi gehaald. Nou, dat is goed nieuws van de kustwacht. Aruba benoemt gevolmachtigde minister. Curaçao heeft een waarnemend. Aruba heeft na lange tijd nu een gevolmachtigde minister in Den Haag. Mildred Millie Swengle is beëdigd. Ze is voorgedragen door de AVP en zal rapporteren aan de minister van Koninkrijksrelaties, Gelien Kroes van Futuro. Ze neemt de leiding over van het Aruba-huis in Den Haag en dat zit momenteel zonder minister en zonder directeur. Ook in het Aruba-huis, net als in het Curaçao-huis, zijn veel werkzaamheden te verrichten. De directeur van het Aruba-huis is geschorst in verband met een disciplinair onderzoek. En op de Curaçao-huis zijn er ook problemen met de gevolmachtigde minister en de directeur. Dus het zijn twee zaken die op elkaar lijken, maar ook veel verschillen hebben. In ieder geval heeft Aruba nu een nieuwe gevolmachtigde minister. En Swengle gaat zo snel mogelijk aan de slag. Meer nieuws over Aruba en Curaçao, want de ferry lijkt er toch aan te komen. Aruba en Curaçao zijn gestart met een aanbesteding voor een consultant die het proces moet begeleiden om een passagiersferry tussen beide landen te realiseren. Dat heeft het Arubaanse minister van Financiën en Economische Zaken en de primaire sector, Geoffrey Wever, bekendgemaakt. Hij heeft de zogenaamde Terms of Reference gepubliceerd en daarin werkt hij nauw samen met minister Roderick Middelhoff van Curaçao. De consultant die moet worden benoemd, die moet het project in verschillende fasen begeleiden. Beide ministers vinden het belangrijk dat het zo goed mogelijk verloopt, het hele project. Bedrijven die interesse hebben in de opdracht kunnen tot 6 maart vragen indienen. En de deadline voor het indienen van voorstellen is 20 maart. Volgens deze manier moet uiteindelijk in 2027 meer duidelijkheid zijn over de ferry. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de president van Venezuela, Delcy Rodriguez, heeft de Amerikaanse minister van Binnenlandse Zaken, Doug Burgum, ontvangen. Die hadden een vergadering die was gericht op een samenwerking zonder grenzen op het gebied van energie en mijnbouw.
Burgum is 2 dagen op bezoek in Venezuela. En hij is ook blij met de huidige regering van Venezuela. President Trump prees eerder al het geweldige werk van Rodriguez. En ook de minister van Binnenlandse Zaken is heel blij met de nieuwe regering. Landen willen samenwerken, onder meer bij mijnbouwbedrijven. Dus zodat Amerikaanse mijnbouwbedrijven mineralen zouden kunnen helpen halen uit de grond van Venezuela. De details moeten nog bekend worden gemaakt, maar beide landen zeggen dat er alle ruimte en kansen is voor samenwerking en de synergie tussen beide landen. En volgens de minister staan Amerikaanse mijnbouwbedrijven in de rij om in Venezuela te investeren. We houden het voor u in de gaten en we zijn er morgen weer met een nieuwe Access Journaal. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Tot nu het allerbeste. Tot ziens. Dag.